vind het heel fijn dat ik een stem heb die invloed kan uitoefenen. En dat je ook merkt dat jongeren soms met hele andere ideeën komen dan de ouders. Ja, ik heb heel wat clubjes meegemaakt, maar dat is niet vanzelfsprekend. Ja, in mijn functie kom ik eigenlijk niet tot nauwelijks in contact met cliënten en met gezinnen. En dat is natuurlijk wel waarvoor we bij UK eigenlijk het werk doen. Dus als ondersteuner van de cliëntraad kom ik dan wel in contact met cliënten. En kan ik hen ook helpen om hun stem meer naar buiten te laten komen en hun stem te laten horen. En dat is iets wat ik heel belangrijk vind. Ik denk dat het belangrijk is om goed aangehaakt te zijn bij de grotere organisatie, dus de UK. Maar dat wel te doen vanuit de basis, de cliënt. En die vertaalslag te maken steeds. Dan ben je ook vanuit het cliëntperspectief zaken aan het inbrengen, aan het voorleggen. En kun je ook zaken mee vanuit de grotere organisatie mee terugnemen naar de cliënt. Ik vind het heel fijn dat ik ervaringen kan meemaken die andere mensen niet hoeven mee te maken. Dat ik een stem heb die invloed kan uitoefenen. En dat ik daar als een groep naar iets toe kan werken. Ja, een verbintenis gaven met mensen om iets moois. Ik heb ook geleerd van dat je functie echt is om het mogelijk te maken voor de raad. Dat ze kunnen vergaderen, dat er eten is, dat ze de informatie krijgen die ze nodig hebben. En dan help ik eigenlijk mee om dus te vertellen van nou, hier en hier gaat het over. Maar dan kiezen zij wel echt zelf van wat ze belangrijk vinden, met welke onderwerpen ze aan de slag willen. Wat ik persoonlijk zie, is dat vaak het antwoord op problemen is systeem en meer systeem. Maar gaat dat dan de problemen oplossen? Ik geloof van niet. Omdat ik denk dat we vanuit de organisatie zelf best wel goed kunnen nadenken van wat moet er beter. Maar cliënten kunnen dat natuurlijk het allerbeste aangeven. Zodat we ja, eigenlijk onze hulp steeds meer kunnen verbeteren. Echt door de inbreng van jongeren, van ouders, waar we eigenlijk natuurlijk het werk voor doen. Het blijkt dus dat onze kracht misschien wel is dat we gemixt zijn met leeftijd en geslacht en al dat soort. Voor ons voelen we gewoon als groep heel sterk. We hebben eigenlijk weinig woorden nodig om met elkaar toch de inhoud goed neer te zetten. Ja, er is gewoon een bepaalde soort vibe die heel fijn is en heel goed is. Waar je echt met elkaar op kan bouwen. De expertisedag is een dag voor medewerkers van UK, waarin we aan de ene kant kennis willen delen en uitwisselen met elkaar, maar waarin het ook heel erg belangrijk is om elkaar te ontmoeten. We hebben heel veel verschillende stromingen en verschillende afkortingen, dus dit was de mogelijkheid voor ons om mee te krijgen van hey, wat gebeurt er eigenlijk nog meer en waar zijn mijn collega's bij bezig. Ja, het is belangrijk dat we bekend zijn. Het begint al bij de vraag, wat bedoel je met zorg? Weet je, en is zorg een baan? En daar ga je om 4:30 weg. Is zorg een onderdeel van wat je bent en wat je professioneel ook doet? Wat is zorg? Dat vind ik een hele lastige, want een van de redenen dat ik ook bij de cliëntenraad ben gekomen was dat ik me ook afvroeg, wat bedoelen ze eigenlijk? Je vraagt wel mensen om zich ergens aan te committeren, cliënten dan dus in dit geval. Dat je dan ook heel serieus neemt, dat je wat van ze vraagt, input, tijd, energie. Dat je daar dan ook echt iets mee doet. Dus dat je ook als organisatie echt aangeeft van we hebben het gehoord. We hebben er misschien niet met alles wat jullie hebben gezegd wat kunnen doen. Maar we hebben het wel gehoord en we nemen jullie wel serieus. Want ik denk dat het best wel schadelijk kan zijn als je een cliëntenraad opzet. En dat het meer er is omdat er een cliëntenraad moet zijn. Dus dat het ook echt een functie heeft. En ik denk dat dat ook een van de redenen is waarom de cliëntenraad zo lang al zo standvastig blijft bestaan. Ik zou het fijn vinden als wij als cliëntenraad een dusdanige werkwijze hebben met de cliënten en de organisatie. Dat we een logische schakel zijn, zeg maar, in dat ecosysteem. Dat kinderen zich echt gehoord voelen in de jeugdzorg. Dat ze gezien worden, hun eigen weg kunnen vinden en dat de zorg meedraait met de behoeftes die zij nodig hebben.